Corte Supremo na Corsau avemainta a aprobar matrimonio de mesmo sexo na Aruba e Corsau. Den una sentencia avemainta Hof na Corsau adicta sentencia den dos casos, uno na Aruba e uno na Corsau. Hof a decidido que un matrimonio para personas de mesmo sexo ta possível na e dos países. Esa aquí ta e conclusión de West den su sentencia. Dames en heren, samengevat oordeelt het Hof als volgt. In de wetgeving van Aruba en Curaçao is het huwelijk gereserveerd voor personen van verschillend geslacht. Uit rechtspraak van het Europese Hof van de Rechten van de Mens volgt dat die stand van zaken geen schending van het Europees Verdrag van de Rechten van de Mens oplevert. Cruciaal daarbij is dat het EVRM een bepaling kent waarmee het traditionele huwelijk tussen personen van verschillend geslacht is verankerd. De staatsregelingen van Aruba en Curaçao kennen die bepaling echter niet. Zij kennen wel het discriminatieverbod. Het Hof komt tot de conclusie dat de uitsluiting van het huwelijk voor personen van gelijk geslacht in strijd is met het discriminatieverbod en dus onverenigbaar is met de staatsregelingen. En daarom verklaart het Hof voor recht dat bepalingen uit de wetgeving van Curaçao en Aruba geen toepassing vinden voor zover daardoor het huwelijk tussen twee personen van gelijk geslacht zou worden uitgesloten. Verder merkt het Hof op dat in Curaçao het EVRM wordt geschonden en de staatsregeling wordt geschonden doordat er geen geregistreerd partnerschap is ingevoerd. De uitspraken van vandaag hebben geen gevolgen voor de wettelijke regeling van adoptie en verder moet worden afgewacht of partijen in cassatie gaan en zo ja, hoe de Hoge Raad erover zal oordelen. Dames en heren, dit waren de twee uitspraken. De zitting wordt Den su sentencia West avisa que esaki no quieren que mañana mes un pareja de mesmo sexo por by casa na Aruba of Corsau. Na primera instancia, contrincantenang tiene chance para bringa e sentencia de casación. También covenantenang met het in tempo para adaptar lei.